Jo. We hebben een première. Wij hebben uitgevonden hoe je met een beertender vis, zeg maar, wieken tappen zonder beertender. Ik ga uitleggen hoe we dat doen. We hebben dus een fietspomp. Dan hebben we zeg maar dat tuutje afgehaald. Nee. Dan past die beetje zeg maar op dit tuutje zo. Komt weer. Maar Heineken is die wit trouwens, maar goed. We zijn er zo op. En dan ga je pompen, hè. Pompen, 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 pompen. Dan hebben we dus gepompt. Dat kan je ook anders doen, maar dat later zo. Dan pakken we een glas. Dan drukken we op het witte dingetje. En dan je raadt het nooit, komt er zo pils uit. En dan hebben wij een lekker sap tabbie zonder de beertender. Proost.